In deze video ga ik jullie wat meer vertellen over ISO 9001. In deze video ga ik namelijk alle belangrijkste eisen vanuit de norm uitleggen in de hoofdstukstructuur van de norm. De hoofdstukstructuur van de norm heeft namelijk een hele logische volgorde. Hij is gebaseerd op de Deming Circle, het Plan, Do, Check, Act principe. Het gaat om het altijd continu verbeteren van je managementsysteem. En dat begint eigenlijk al bij hoofdstuk 4, dat is namelijk de contextanalyse. In de contextanalyse ga je een interne en externe analyse doen van je organisatie. Je gaat intern kijken welke sterktes en zwaktes je hebt als organisatie. En extern ga je kijken welke kansen en bedreigingen er vastzitten aan je organisatie. Daarnaast kijk je naar je belangrijkste stakeholderverwachtingen. Vanuit hieruit ga je altijd plannen maken. Vanuit je contextanalyse bepaal je waar je als organisatie naartoe gaat. En welke acties en risico's heb je geïnventariseerd, welke stakeholder eisen heb je en hoe moet je hierop je processen inrichten en hoe moet je hierop je doelstellingen inrichten. Hoofdstuk 5 gaat over een stukje leiderschap. Het is altijd belangrijk dat het kwaliteitsmanagementsysteem vanuit directie wordt gestuurd. In hoofdstuk 6, ik heb het net al even kort verteld, ga je de plannen maken. Dat is dus de plan van de Plan, Do, Check, Act. In de plan ga je kijken naar de risico's die je hebt geïnventariseerd en de kansen die je hebt geïnventariseerd. In de contextanalyse ga je kijken naar acties en doelstellingen en uiteraard ook verdere acties om dat te bereiken in je doelstellingen. Hoofdstuk 7 gaat over een stuk ondersteuning. Daarin ga je kijken welke middelen je als organisatie nou nodig hebt om je processen en om je kwaliteitsmanagementsysteem in te richten. En dat gaat niet alleen over welke software en welke hardware je nodig hebt, maar ook over een stukje competentiemanagement. Welke competenties heb je personeel nodig om de processen op de juiste manier uit te voeren en om de kwaliteit van je dienst of product te borgen. Hoofdstuk 8, eigenlijk de kern van de norm. Het gaat over een stukje procesmanagement. Welke processen heb je nou als organisatie? Wat zijn de risico's binnen processen? Hoe zorg je voor uniformiteit in processen? Hoe borg je de kwaliteit van je leveranciers? En hoe ga je om de klachten afrekenen? Hoofdstuk 9 gaat over de evaluatie. En de evaluatie is monitoren van je prestaties. En dat doe je onder andere door de interne audit en de directiebeoordeling 1 keer per jaar uit te voeren. Vanuit daar kom je eigenlijk bij hoofdstuk 10, dat is de ACT. Vanuit je evaluaties ga je kijken wat eventuele verbeteringen zijn voor je kwaliteitssysteem en begint eigenlijk de cirkel weer van vooraf aan. Dit zijn even de belangrijkste eisen van de ISO 9001 norm. Ik snap dat er nog zeker wat vragen zijn. Neem vooral even contact met ons op of kijk verder in het artikel.